wij zijn nu onderweg naar onze manager. Want we hebben een boeking vanavond en daar hebben we wat meer informatie over nodig. Plus dan kunnen we gelijk checken wat voor meer dingen die voor ons heeft. En dat is leuk voor jullie om te zien wat zijn werkplek is. Michiel, kan je weer goed de auto neergezet? Sowieso. Zo, we zijn nu aangekomen bij kantoor en dan gaan we eens even Ignat opzoeken. Goedendag heren. Is Miletić aanwezig? Even een belletje. Ze zijn nu met z'n tweeën. Ze lijken gewapend. Oké, ik zal het doorgeven. Hey, dan kan je door naar boven lopen. We zijn binnen. Yes. Met Ignat, onze Yo. manager. Hey. Jullie zijn weer aan het vloggen. Ja. Ja. We hebben vanavond een boeking. Waar? Melkweg. Melkweg, awesome. Hoe laat, waar, wat moeten we draaien? 1 act voor de headliner is uitgevallen. En toen zeiden ze van, ja, hebben jullie nog DJ's die drum en bass kunnen? En toen heb ik gewoon ja gezegd. Verder, En er is ook nog een een andere binnengekomen. Het is voor Corendon. En of jullie dan als Corendon kunnen DJ'en. Ja. Maar je moet je gewoon doen voor de cent. Wow, wie is dit jouw nieuwe stagiair? Ja, dat is Patrick, nieuw stagiair. Ik zet een hele goede kaart. Wat voor extra informatie voor Corendon? Ja, we hebben jurkjes, jullie moeten rode pakken aan en Ja. die jurkjes die zijn al binnen. Nee. Ja, maar kijk maar, die jurkjes zijn binnen, dus jullie krijgen danseressen mee. Oh, ik dacht dat wij heen moesten. Nee, jullie krijgen rode pakken, die worden gemaakt. Maar de jurkjes zijn er die al. gaan we even checken. Staan in... Fuck, ik dacht dat wij jurkjes aan moesten. Hell no. Holy shit, dat is fucking gruwelijk. Ik denk dat je hem wel aan moet doen. Club of Kings, Dutch Faces. Wat is Ignat! dat? Yo! Wat is... Ik! Wat is dat Dutch Faces? Dat zijn de danseressen. Oh, dat zijn de danseressen. Maar kun je die al laten zien? Oeh. Ik vind dit wel mooie danseressen. Dat vind ik hele mooie danseressen. Zo, dat is een lekker wijf. Ignat, kan je die regelen voor ons? We zien je op ons Corendon feest. Woe! Yo! Hey, we gaan er weer vandoor. Wacht. Later! Yo! Dag DJ's! Dat is de stagiair. Dat was onze manager Ignat. We gaan nu naar onze gig in de Melkweg. Ik heb er zin in. Tot zo. We zijn nu onderweg naar de Melkweg. Hier we komen. We zijn nu bijna bij de Melkweg. Ik heb er zin in. We komen van Major League, staan op de lijst. We gaan nu naar de backstage. Even checken of de koelkast gevuld is. Het zijn helemaal lekker vol met mensen, dus dat wordt een fucking vet feest. Moet je koffie of? Nee, ik hoef nog geen koffie. Bier. Beer, let's get a fucking beer, ja? Ja, de DJ is Pim. De boeker van vanavond. Even de stage checken. We staan hier nu backstage, het is super gezellig. Gruwelijk set. Zeker gruwelijk gezet. Oké, we zijn klaar in de Melkweg. De gig zat erop en was fucking gruwelijk. Vond je deze video leuk? Like, abonneer, blauw duimpje omhoog en we zien je de volgende keer. Cheers. Subscribe!